Dankzij Jezus, amen. Afscheid met jullie top dat down. En we worden nu nog gostig in de boodschap vandaan gaan, wat ik te vertellen heb. Die handelt zich om Solt en Licht. En de vrouw die is, wat meint dat Solt en Licht zijn, van der waar we kijken, waarom we ons geloven Metdeelen. Waarom doen we ons geloven Metdeelen? Dat is van wat het hier van der gaat. En zo de antwoord is, we delen ons geloven met, wenn dat is ons roep. Maar allemaal vrouwen mensen, wat is mijn roep? Wat zal ik doen? Wat zal ik doen? En die roep is om die geloven Metdeelen te andere mensen. En zo God geeft ons twee exempels, Jezus geeft ons twee bijspelen, waar we ons geloven kunnen Metdeelen en waar we kunnen invloed zijn in onze jeugd, in ons leven. En zo we waren hastig naar die kijken hier. In Matthäus 5, 13, 16, hij zegt hij, je zijn dat Solt op de aarde. Wanneer aber dat Solt den Geschmack verlässt, wer kann dat dan saltig merken? So we waren Luther hier een beetje nog aankomen, wo kan Solt Geschmack verlieren? En hij zegt, wanneer dat je den Geschmack verloren hebt, dan is dat te niets te brukken. Je kan dat dan bloß nog uitscheiden en van de mensen verklingen laten. Wat Jezus hiervan redt is, dat Solt, wanneer het te niets te brukken weer, dan strijden ze dat am Weg ab, dat de mensen er kunnen boven gaan, dat er niet kruid was. En dat is even dan al te niets te brukken, als bloß zum uitscheiden. En dan gaat hij weer en hij zegt, je bent dat licht voor deze wereld. En zo hij zegt dat je bent dat Solt, je bent dat licht, niet dat wij vielleicht een dag zijn. Dit is waar we zijn, zegt hij. Hij zegt, dat is aanmächtig eine Stadt te versterken, die op den Berg ligt. Kein Mensch steckt eine Lampe an und bestellt der Engel einen Armer. Die wordt doch op einen Lampenhouder gestellt, dat het voor allem een huis licht is. Zo laat jullie licht voor mensen schijnen, dat zij jullie goede werken zijn en jullie Vader im Himmel door verloven. So wanneer het hier zegt, laat jullie licht schijnen voor alle mensen, dat zij zijn die mensen, dat zij jullie goede werken worden kunnen zijn. So mir sagt het zoveel, wanneer we ons licht schijnen laten, dat is niet bloos dat we zingen, laat mijn kleine lichtje schijnen, maar dat zijn met goede werken wat we worden doen, waar we ons licht laten schijnen. En zo is Jezus dit vertaald, van dat je zal het Solt en het licht zijn, dan redt hij niet van hoeveel Solt we in ons Körper hebben. Ik weet niet of je dat weten, maar een mens wat 60 kilo is, die heeft ongeveer 45 theelepels vol Solt im Körper. Een mens wat 95 kilo is, die heeft 75 theelepels vol Solt in zijn Körper. Dat is niet van wat Jezus hier redt. Hij redt hier van dat we worden invloed zijn. We worden invloed zijn op andere mensen. Solt, dat houdt dingen goed. Dus eerst allemaal voor de frigidsfeer, dan wordt dat vlees aangezout en dat hield dat goed. So dat is wat Solt is. En ik zei mij eenmaal dat we als christen, dat de wereld nog zo goed rijdt als dat is wenn we christen hier zijn en we houden de wereld goed. We opbewaren de wereld, wat we kunnen zijn, de society, de gezelschap van mensen, die houden we goed, because we weten dat wanneer dat er niet wordt zijn, waar hoest ik dan, dat wordt alle top ingegaan. En zo ik zie dankbaar voor dat Solt en dat licht dat we kunnen zijn in onze jeugd, dat we christelijke scholen hebben. Ik zie dankbaar voor de ongestelde government, dat de christen daar mank zijn. En ik zie dankbaar dat in deze corridor, in deze area zoveel steden zijn, waar mensen kunnen aankomen schaffen, waar we kunnen dat Solt en dat licht zijn. En zo, dat Solt, dat merkt die dingen bloß einfach goed schmecken. Want Jezus zegt, du bist dat Solt, dan meint hij dat. Dat wordt pas einfach beter ram die zijn, dat wordt een goede savoir ram die zijn, wenn Solt. Solt, dat merkt die dingen goed schmecken. Ik zie van die, ik de Solt en verk dat eten geschmeckt heb, en dan schmeckt het nog beter. So, ik weet dat we zijn de mensen wat de merken God goed schmecken. Ik hoop we zijn de Solt en we zullen God merken goed schmecken. So, de vrouw is dan, wo kan de Solt flavor verlieren, dat je smaak verliert, zoals het dat zegt. Wanneer het Solt je smaak verliest, zo wat heb je dan je smaak verlieren? Dit woord, wat hier zo is, dat je smaak verlieren, dat is op de originaalspraak, dat is een ander woord wat je hebt. En in de Bijbel zijn er een paar steden een beetje anders overzet, maar werkelijk wat het meint, ook op de andere steden, als een no-woord, een domkopwoord. En zo dat is hetzelfde woord. En zo mij aankomt dat te lezen in Römer 1, hier is datzelfde woord gebruikt, wo de Geschmack verlässt. En dat zeg ik, en wanneer ze God ook kan, zie je, de kennen God, dat zijn mensen wat God kan, ze geven hem maar niet de eer als God. En ze hebben hem niet gedankt. Dit is zo'n part van dat, wo de Geschmack verlässt. Ze geven zich in ere
Gedanken mit verkeerde Gedanken auf, zodat dat Diestre in onverstandig hart overhand neemt. Zij geven ver wijs te zijn, aber merken zich zelfs ten na. Dit wordt hier is dit, zodat het zelfs het wordt, waar dat daar zo zegt, den Geschmack verlieren. En zo, wanneer we die dingen doen en op hier Gott te danken, wie weggaan van God, wie worden na en wie verlieren den Geschmack. Dat we zal kan den Geschmack verlieren. En zo, de vrouw is dan, wo kan we dan, als wanneer God zegt, wie zijn het zalt, wo kan we dan rein blijven en wo kan we dat ons Geschmack niet wordt weggaan. Wel, man klein beetje kijken in natuurlijken. Dit is aan een zee, waar de zee zalt het water is. En je kan zien, dat zalt die gleich allemaal dicht aan een steen te zijn. Dat zalt, dat houdt zich vast am steen. Ik weet niet of je dat allemaal gezien hebt, maar veelmaal dit waar dat zalt is, of even wanneer dat in de eerd is, dat zalt dat blijft dicht aan den steen. En dat water dat wascht, hier is dit zo even. En met hem dat het water dat even wascht, blijft dat plus ganz puur, dat blijft ganz rein. Dat zalt, dat houdt je smaak met het water dat even scheelt. Ik hoop die had dat al gekregen. Aber Jesus, der sagt, dat hij is de steen. Hij zegt, hij is de Eichstein. En de wüste is de Israëlieten van dat water dronken, van wat uit een steen kwam, dat zegt, dat de steen, die wie Christus. En ik geloof, het in Epheser zegt, dat we zijn gewaschen en rein gemaakt van God zijn woord. So die vrouw is, wat kost u rein blijven en puur blijven, dat die zalt schijn schmeckt, blijf dicht aan den steen en laat die waschen van God zijn woord. Dat is waar we kunnen rein blijven. Dan het nächste, waar we een beetje kijken, wanneer hij redt van, dat we zijn dat licht. Hij zegt, je zijn dat licht, je zijn zoals een licht, zoals een stad wat aan boy is. We hebben in een van onze small groups, waar we onze kleine groep, waar we gaan voor een van de lieden wonen op ongeveer 1,5 kilometer. En ze zijn om waasten van een corridor. En ze hebben een groot venster, we kunnen daar uit kijken, naar cocktail kijken. En we kunnen de lichter zijn, wat ganz even boy daar down, maar on boy, van wie af kunnen we de stad zijn, wenn we kunnen de lichter zijn. Dat is van wat hij redt. Een stad gaat niet te versterken, wat aan boy is met de lichter. En dat is wat ik geloof, wat we zijn als levenswasser. We zijn niet bloß een licht, we zijn vele lichter. En ons gaat van wijd en breed te zijn. En zo, dat is wat ik geloof, wer we zijn. Ik weet niet, wer van jullie denkt dat nog, dat jullie een grootmama heeft, de lampen aangestekt. Wem's grootmama stekt een lamp aan? En als ze das angesteckt hat, dann deed ze een arme Eva. No. Großmama deed er niet een arme Eva. Ze ging er irgendwo op een Schapen abzaten, dat het hecher weer, dat het voor allem Licht heeft im ganzen huis, right? En zo, dat is wat hij hier zo zegt. We stecken niet onze lamp aan, stapelen door een arme Eva. En zo, wie dan, wat gaat het met dat, wanneer we ons licht laten zien. De interessante ding is dat Jezus zegt dat je zijn dat licht. En op de andere sted zegt hij, ik zie dat licht. So ik kijk niet dat een beetje naar. So wat meint Jezus hiermee? Hij zegt, du bent dat licht, je bent dat licht. En dan op de andere sted zegt hij, ik zie dat licht. Johannes 8, vers 12 zegt dat. Dan redt Jezus verder en zegt, ik zie dat licht voor deze wereld. Hij zegt, ik zie dat licht voor deze wereld. En Johannes 9 zegt hij, zolang als ik op deze wereld zie ik dat licht, zegt Jezus. En dan in Johannes 12. Dit is waar Jezus de Jünger al rijdt merkt, wenn hij merkt zich rijdt hem sterven en hij weet hij wordt sterven gaan. Dan zegt hij nog eenmaal waar te zijn Jünger. Dat licht is nog een klein stootje bijgeend. Hij redt van zichzelf. Wandelt zo lang als hij kan, dat je dat licht hebben, dat diesteren niet overvalt. Want je in diesteren woont, weet je niet waar hij heen gaat. Blijft aan dat licht zo lang als je dat licht hebt, dat je de lichtkinder worden kan. En zo wat hij hier steeds zo met zegt, is, zolang als Jezus op de wereld weer, dan zegt hij, ik zie dat licht. Wanneer ik je zwak zie, dan zeg je dat licht. Denk op eens even, wie zijn het einzige licht hier steeds op deze aarde? Wie zijn dat licht? Wie zijn dat licht? Als Jezus hier weer, wie hij dat? En hij zegt, wanneer hij wordt wach zijn, dan wordt wie de lichtkinder worden. Dan wordt wie dat licht zijn. Dat licht is aan ons. Wie zijn dat licht? En op een andere sted zegt hij, wie zijn de body, wie zijn zijn körper? En zo, wie willen dus einfach ons licht laten zien. Ik geloof dat het tijd dat we einfach aanvangen ons geloven met te delen en goede dingen te doen en ons licht laten zien. Some van ons, we hebben allemaal even ons licht gestaubt van angst. We willen niet ons geloven met delen, willen niet wat goede doen, wenn ik heb angst. Some van ons hebben allemaal even dat licht gestaubt, wenn we schämen ons van waar we komen.
Sondern dingen als ik gedaan heb, ik wil me niet met armen rauf nemen, mijn licht laten zien, wenn ik schäme. Samen die zijn, ik zie bloß dich würdig. Ik zie dat niet wert. En ik kan die zeggen, nee, du bist nicht. Du bist dat nicht wert, aber Jesus hat die wert gemerkt. Jesus hat die wert gemerkt en hij zei, laat die licht zien. Dat den armen rauf nemen en dat die licht kan zien. Wer van jullie heeft mal een flashlicht aangemerkt, buiten op half van de dag de zon schijnt is? Ik hoop keiner half, en de mensen waar je wordt hebben wat je doen. Maar dat niet, dat merkt geen onderscheid. So manchmal glaube ich, dass wir uns Licht lassen schien, manche Christen vielleicht in der Kirche. Und das ist auch alles gut, wir können uns Licht schien lassen, aber was nicht so viel down ist, wenn wir das im Diestre lassen schien. Wenn wir ein Licht anmerken im Diestre, dann haben wir einen Teil Freund. Ich meine, wenn ihr das einmal geprüft habt im Haus, und ihr merken vielleicht ein Flashlicht an, wenn das Licht alle aus ist, dann habt ihr einen Teil Freund. Alle Kinder sind ramgehend, und die kommen ramgehend, wenn sie gleich in das Licht. Und so schafft das, wenn wir uns Licht lassen in der Welt. Und so manchmal dann glaube ich, dass, wenn wir reden von uns Licht lassen schien, oder von das Salz sein, dann wundere ich manchmal, dass wir die Idee haben, dass ich hoffe, dass der Prediger wird das tun, und ich hoffe, dass Jana wird das tun, vielleicht wird der Schaulehrer ist, oder irgendwer soll das tun, aber ist das wirklich meine Abgabe? Und ich will jedenfalls Mut merken von der, dass das Salz und das Licht, das bist du, und wir können das Krieg durchlassen schien, und Krieg durchlassen, und Gott Savoir sein, dort wo wir sind. Bei unserer Arbeit, krieg da, wo wir sind. Und so ich fuhr, laat eine Werkträg, fuhr ich mit meinem Freund reden, was er geschafft hat hier am Korridor. Und ich frage ihn, wo hast du dein Licht lassen schien? Wo hast du dort in dein geschafft, dass die Menschen dort anwaren, dass du das Salz und das Licht bist? Und so mir ankert jünt den Video zu wiesen, dass ich kann ein bisschen sein, wo hat das am praktischen Weg, dass wir dort anfangen, den Gedanken rüberzunehmen, dass das Licht, das ist nicht für jeden Mensch, worauf bist du. Jeder einer kann Licht und Salz sein in der Welt, wo er ist. So, ich weiß nicht, guys, hi den Video. Als je schaut, is ons dat wichtig, dat we valores hebben. Als sociërs hebben we een tijd genomen en kijken we ons aan onze valores voor dit geschaf. En we hebben 7 valores. We gaan 1 valor de week even. We nemen ons tijd, ik krijg het ganze team taub. Ja. En we kijken wat meint dat voor ons en wat kunnen we dat appliceren. Ja. So, hier kijken we naar een valor wat een connectie is. Connectie is ons wichtig. En ik dit erover, wat kunnen we dat appliceren? Ja. So, een is dat we authentisch zijn, dat we onszelf zijn. Andere is yes, dat we humilde zijn, humble. Ja. Derde sinceros. Ja. Vierde honestos. En 5 optimistas. So wurde es die Taubtrafen mit den Arbeiter. Wenn du mit Andreas bis Krieg hier im Geschäft, Yes. das ist nicht wo eine Office Report, einfach bis Krieg hier bei der Arbeit, Krieg hier, wo seid sich fällt, wo du die sich fällst, das ist wo du den Glauben mitteilst, right? Unbedingt. Ja. Wenn wir onze valore gaan, dat we krijg hier im shop. Ja. Dat schaffen ons het pasta, dat is even al in een grote heer. Ja. We tellen hier van jou met 25 arbeiders. Ja. En onze sala junta is niet groot genoeg om dat te doen, so we doen dat immer in onze taller de trabajo. Ja. Dat is hoe we ons trafen doen en dat is hoe ik de opportunidades aprovechar doe, om van Jezus mitteilen. So wat gleich dat wat du siehst, dat du teilst den Glauben mit, du sagst, was Jesus hat für dich und manchmal fall wie sollen bloß mal an den Menschen anschieben und die bloß einfach merken, mal das glauben, was wir glauben. Ja. Aber das ist nicht viel leichter, wenn die Menschen sein, wo wir leben und mit dort haben wir das Salz und das Licht sein. Wenn die Menschen ramens bis sein, das wer wir sind, das was unsere Valores sind, das wer wir sind, das ist wir leben und wir sagen, das was Jesus hat für mich tun. Das ist ein bisschen mit den blinden Mann, die Pharisäer, die kommen und sagen, like, nu sei mal, wer wir dort, und das Wort hat die alle tun, die wollen den, was am hat geheilt, den wollen sie in Trouble bringen, right? Und dann sagt das, ich weiß nicht. Alles, was ich weiß, ich bin blind, nu kann ich sein. Und so das, was die Menschen gleich hier. Das ist, wo ich kann gehen, das ist, wo ich nu sehe, das sind meine Values, das ist, wo ich kann gehen mit meinem Geschäft. Und so, sei mal mit, wo der mit der Arbeit, like, wo interessiert sind die für dort, oder wo nehmen sie das an, dass sie von die Lehre, von den Leben und von den Valores und eben von den Glauben? Dat is een interessante vraag, Jacob, wat u hast. Mij veel Arbeiter, die wir am Hof schaffen, dann wurde ich mir von der Bohnen einholen. Und wir wurden fertig denken, dass ein Lied, was du unser Visios leben tun. Ja. Und
ik kwam in contact met deze een jonge man. En als ik den niet opgeloot had en ik voor een huis, ik had voets dat gevoel dat deze man veel Jezus. So, ik vang bij voets om te zijn, dat wanneer niet was Jezus van jou aanneemt, dan was je verloren. Dat is niet wat ik deed. Maar ik werd beroofd en ik vertelde hem dat Jezus heeft meer raad. En dit wil ik weer en dit wil ik nu zijn. Niet ween, ik heb 3 jaar dit gedaan of 5 jaar dit. Ja. Bloos simply wenn Jezus nennt hem en onderscheid moet in mijn leven. We hadden een werktop geschaft. Als we vorig hadden, dan gaf ik hem de Bibel. En nu 2 weken vroeg, anders was er kans dat hij voor mij schaffen. So ik kwam schaffen en dan vroeg ik hem, ik zei, wanneer Jezus van jou komt, kost u met hem. Ja. Dan kijkt hij naar mij en weer ganz beroerd en zei, weet je wat, David, yes, ik kan met. Wow. So hij had in de Bibel gelezen en hij had Jezus aangenomen. Ja. En dat noemt zich zo ram, dat we hem kunnen aannemen voltijdig. En niet lang terug, een dag, dan voeren we voor een corridor. En dan zegt hij tegen mij, David, van deel zijn ik zijn vrouw. Dan vroeg ik, wat je aan in die leven? En dan zegt hij, weet je wat, gisteren heeft mijn vrouw Jezus aangenomen. Wow. Zij zegt dat wat ik deed, dus ik las in de Bibel, ik las er ver. En gisteren heeft zij Jezus aangenomen. So dat is niet wat ik doe, maar dat is wat Jezus deed. Wanneer ik deze dingen beleven doe met mijn arbeider, dat is hoe ik veel werkelijk een onderscheid merk. Maar wanneer we wel een eeuwigheidswet bieden bij de arbeider, dan leef ik wel met Jezus aanbieden. Dat merkt de grootste onderscheid. So hoeveel tijd merkst je uit, krijgt hem deze dingen even gewoon, hem die geloven metdelen met de arbeider. Dus ik weet dat du beste weet, nu met het alle plan hast, mensen wat al voor die ook al halve plan, maar hoeveel tijd is dan aan, hem die dat jeder werk uitmerkt, hem plan, wat het nächste was metdelen, wat dat is, wenn het niet bloß alle vanzelf, right? Merkst die uit voor dat, right? Ja, wat ik probeer doe, al zeer veel maal aan de zin dat zo is. Ik weet wat de valor is voor de nächste week. Okay. So dan neem ik me aan de zin dat zo is, al zeer veel maal tijd. En veel meer als studeren, we zijn al eenmaal even gegaan. Ze weten al wat ik wil zijn. So, dat probeer ik bloos te refreshen. Maar ik probeer het mal met een nieuwe idee de link te komen, wat we hebben den aanwenden deze week. Dat is een valor, maar wat hebben we appliceren? Wat hebben we aanwenden nu ook in ons leven? Dat ons leven beter wordt. Ja. En niet plus ons, because ons leven draait niet rammen ons. We leven voor onze compañeros. Ik zei tegen de arbeider, zolang als ik ga, dan ga je ook. En ik hoop, zolang als je gaat, ga ik ook. Ja. Because we zijn een ganzer team. We schrijven zeer voor eenigheid. Eenigheid is ons wichtig in dit geschäft. Ja. En voor dat geloof ik, dat weet ik, dat wanneer we ons een tijd nemen en een team merken, dat we sterker, ten onze middels krijgen wat we verschaffen doen. So wat kost mij zijn, wo heeft God die gezegd, over de laatste some jaar, wo die dat has wichtig genomen, tem dat Solt en dat Licht zijn en tem die geloven metdeel, wo kost zijn dat God die gezegd heeft, durch dat, because God die gleich dat, wat u is, obviously, en wo heeft hij die gezegd en dat, met hem dat Solt en dat Licht zijn en die geloven metdeel? Wel, ik geloof dat eerste Jacob en dat wichtigste is, mij de kracht geven te moeten doen. Because ik wil jedes mal aan, wanneer ik dit plan te doen, dat doe is something wat mij ook wel laten doen. Ja. So, den zien wat ik krijg nu, is dat ik dat kan doen. Ja. Zie, want ik me verneem doe, dit is wat ik zijn wil. En dat is veel lichter zijn, weet je wat, we willen bloos graag te schaffen. En over dat geestelijke waar we uitlaten van jou. So, mij is dat wichtig dat we onze arbeid gedaan krijgen. Aber veel meer dat Jezus wordt bekend worden mang deze mensen. Ja. Wenn het kan zijn dat deze mensen nog niemand van Jezus gehoord hebben, en der wordt de einzel gesteed zijn en wat van God die wat hier gebracht heeft, dat ze worden van Jezus hier en ik dat niet doe. Ja? Ik voel een verantwoording dat ik voor die mensen zoveel als wat ik kan van Jezus vertellen. Kan ik van deze persoon wat ik vertel en wat Jezus aanneemt, ik kan me dag naar mij en zeggen, David, du hast something en ik wonder wat dat is. Du, there is something wat ik nog niet gezien heb, dat is mijn vraag. En ik dacht, dit is mijn perfecte lijn dat hem den mens Jezus spreken. Ja. En ik zei, weet je wat, dat zijn ik, dat is Jezus wat in mij den onderscheid gemerkt heeft.
En ik zei, weet je wat, hij is geïnteresseerd dat in die leven ook te doen. Dit weer David Wolf, wat de entrevista deed met mij. Hij is hier, zo je hebt arm naar hand. Good job, David. Mij interesseert dat van hem, want hij leeft dat. En hij is zeer onfier voor dat, om zijn Gloowen Metdeelen. En zo, ik hoop jullie hebben dat motief, omdat jullie dat in jullie wereld ook doen. Ik schrijf me dit op. Ik wil zo leven, dat mensen die mij kan, maar God niet kan, waar wel God kan leren, wenn zij mij kan. Ik hoop je schrijf je dat op, en neem je een beeld, dat hart dat even. Maar ik hoop ik wil zo leven, dat mensen wat mij niet kan, mensen wat mij kan, maar niet God kan, die waar wel God kan leren, wenn zij mij kan. En zo, dat is wat we kunnen doen met zout en licht zijn, bloos dat het een goede geschmack heeft. Zo de vrouw is dan vielleicht, voor wat zie ik hier, wat zie ik hier? En mijn ik leef je hand, zodat mij allemaal je vraagt, vielleicht, Ola, dus wat zie ik hier? Ik wil hebben wie wel dat raam draaien en wie wel ons vrouwen, voor wem zie ik hier? We hebben zo pas mal vrouwen, voor wem zie ik hier? Bij de arbeid, wo immer ik zie, voor wem zie ik hier? Voor wem kan ik dat zout en dat licht zijn? Anfangs jaar, als we deze zout en lichtboodschap even ging, dan zie ik dat we hier wat kwarten, kleine kwarten, die zijn zo groot als een business kwart, wat die kosten die een Jaltosch nemen. Van hingen zijn die zwart, dat is geen nummer boven. En ik zeg te jullie dat je kunnen je te holen bij de informatie daar, van die spreek wat je wil, zoveel als wat je wil, die kan dat van jou waar doen. En ik al meerdere mensen had te mij gezegd, wat ze hebben met deze kwarten gedaan. Wat ik dan zum Anfang zei, is, ik wil hebben dat dit jaar wil we deze kwarten eruit hebben in onze fab. En wanneer we bij een restaurant zijn, dan vielleicht den, wat ons bedankt, die deze kwart geven, die bis weten, dat God een goed is, en een tip geven. Maar niet bis 20 Preise. Weil wat immer der Herr Jesus die sagt, aber ich würde sagen, einen guten Tipp geben. Oder vielleicht bei der Gasstation, wenn wir Gas anfällt, bis du die Krippe in die Korb und die gehen diese Korb bringen und sagen, hier sind 500 Preise oder 1000 Preise. Was immer das ist, was immer der Herr Jesus die sagt. Das ist ein der sagt zu mir, er ist hier in der Kirche und er sagt dort, seine kleine Tochter hat auf einmal Arm an der Backstone angefangen und sagt, Daddy, kijk mal noch Jan Mensch dort. Du sollst den eine Korb geben und dem bitte Geld geben. Kleine Kinder, die weiten dort. Und er hat die Korb genommen, hat was Geld genommen en den Menschen kunnen wat geld brengen. En bloß den zeggen, God die leeft die. En zo waar we aanvangen dat zout en dat licht te zijn. Dat is gleich zo even complicated. Dat is gleich zo wat zeer groot zijn wat ik nu niet kan doen. Jezus zei, du bist dat zout. Jezus zei, du bist dat licht. En zo waar we dat bloß uitleven. Waar we den armen eraf nemen van angst en dan dat licht zijn met goede dingen doen. Vielleicht hast du het aanvangen, krijg met deze kleine karten. Vielleicht hast du het aanvangen met Betus wat David deed in zijn schaf. Plus dat some dingen naambrengen, some valores naambrengen, wat den Mensch kan naar de nächste stap brengen, dat in zijn leven wat beter wordt. Sie heißt dat zout, wenn dat zout dat brengt een gouden savor. Dat is een gouden flavor. En wanneer du kannst een gouden flavor naambrengen in die schaf, in die arbeid, wo immer du bist, wo immer du schaffen das. So werden wir uns das alle persönlich annehmen sein. Ich sehe das zout, ich sehe das licht, wat den armen aufnehmen, dat het kan schijnen voor alle mensen. Amen. Goed vrouw, dat je opstaan en wel wat beten. Voor am Himmel, dankzij voor die woord. Dankzij dat u dat hast klar zu uns gesagt, dat we zijn dat zout en dat licht. Meermaal dan hebben we angst, meermaal dan schämen we ons, meermaal dan denken we zo, well, dat is niet voor mij. Ik zie best niet würdig om dat te doen. Wat allemaal al onze uitreden is, die vragen best dat die ons was te goed houden, ons vergeven, wo we zijn aangegaan, dat niet dat zout en dat licht zijn geweest. Wenn du hast uns das Abgabe gegeben. Und wir nehmen das ernst von dir und wir sagen, von hier wieder, weil ich das Salz und das Licht sein in der Welt, wo ich zusehe, mag den Menschen, wo ich schaffe. Dankeschön, Gott, für dein Versprechen, dass du uns immer gut bist und dass du uns immer leibend bist, dass deine Gnade groß ist für uns, was wir nicht mal verstehen können. Wir sei dir Dank dafür, dass wir die anrufen aus uns Vater im Himmel. Dankeschön dafür. Wir loben dich und wir preisen dich in Jesu Namen. Amen. Amen. Je sind an Loten hat eine gute Werk.